Vandaag gaan we weer het Nieuwscafé opnemen. Ja, na een paar jaar, want het was altijd het Nieuwscafé van de Gelderlander, komt hij weer opnieuw hier in de lucht en natuurlijk ook bij Omroep Landse Kuik. Ik vind het een heel goed initiatief en ik vind het ook, het geeft ook aan hoe professioneel je bent als omroep naar buiten toe. Wordt het technisch moeilijk? Nou, voor velen wel die erbij zitten, maar voor ons is het gewoon appeltje eitje, maar dat moet je niet doorvertellen. Ja, spannend hè. We zullen wel zien wat er komt. Het is altijd leuk met zo'n eerste keer. Dan weet je niet wat er komt en alles is nieuw. Goede regie daarbij is heel belangrijk. Het moeilijkste, ja, kijk, we hebben daar natuurlijk al heel veel ervaring mee. Maar wat heel belangrijk is, dat we dus vanuit de regiekamer heel goede aanwijzingen krijgen wie in actie is. Die houdt dan sowieso zijn camera stil en de andere kan naar een ander mooi plaatje zoeken. Ja, we vinden het belangrijk als Omroep Land van Kuik. We zitten bovenop het nieuws. Hè? En dit, zoals het Nieuwscafé, ondersteunen we van harte. En willen we dan ook graag brengen bij ons op de zender. We nemen op, omdat dus de techniek die kan complex zijn. Maar ja, we kunnen dus nu altijd achteraf nog het een en ander corrigeren als het misgegaan is. Maar in het vervolg is het eigenlijk toch de bedoeling dat we live gaan uitzenden. Ik heb veel plezier in het maken van televisie samen met de groep mensen. En ik ga met plezier daar die activiteit doen. Ja, waarom is het niet live? Goeie vraag. Voor ons maakt het eigenlijk niet zoveel uit. Het heeft ook een beetje te maken dat het weer voor het eerst is. En het is een beetje spannend. En dat is denk ik de belangrijkste reden dat het nu niet live is. Maar ik ga ervan overtuigd, als we dit mooi brengen en iedereen doet het goed, dat het de volgende keer gewoon lekker live op televisie is. Vroeger was hier een Nieuwscafé vanuit de Weijer en de Gelderlander georganiseerd. Herman Wissing presenteerde dat. Dat is door corona en allerlei omstandigheden is dat gestopt. En na een aantal jaar is er een werkgroep ontstaan die dachten van nou, dat was altijd een heel leuk begin van het weekend. Laten we daar weer eens mee beginnen. Interessante mensen, interessante gesprekken. We hebben aandacht voor cultuur, voor sport. Er is een column, er is altijd muziek. We komen hier net aangelopen, we zien dit prachtige gebouw, maar ik ben hier nog nooit geweest, dus het is een goede reden om hier naartoe te gaan. Ja, wij komen voor Cecile Potjes. Ik kom uit Den Bosch, dus ik kom speciaal om naar haar te luisteren. Ja, ja, Cecile is multigetalenteerd, ze is kunstenares en muzikant en pianiste, theater, speelt ze. Dus, Ik heb 30 jaar een sportzaak hier gehad. En sport is lust in mijn leven, dus we gaan er iets over vertellen. En vooral over, op dit moment, over het spelletje padel. Als Stichting Kunst van het Geloven hebben wij er belang bij om onze expositie te promoten die eind augustus hier in de gemeente Boxmeer van start gaat op 7 verschillende locaties. En daarom maken we graag gebruik van de mogelijkheid om via het Nieuwscafé ook deze expositie onder de aandacht te brengen. Nou ja, ik vind het ontzettend leuk dat we weer mogen beginnen met het Nieuwscafé. Ik vind het een beetje spannend, daar moet ik ook heel eerlijk in zijn. Maar vooral heel veel zin in en ik hoop dat heel veel mensen ervan genieten. En dat de try-out een begin is van heel veel nieuwe Nieuwscafés hier in de Weijer. Ja, ik heb niks toe te voegen. Ik weet alleen dus dat het voor iedereen ook leuk is om bij zo'n live uitzending, nou ja, live uitzending bij zo'n Nieuwscafé, live bij aanwezig te zijn. Niet alleen om te horen wat er allemaal te doen is hier in het Land van Kuik, maar ook om daarna met elkaar lekker een biertje, een borreltje te drinken en lekker bij te kletsen.